een handtekening, een babbeltje en natuurlijk ook een foto van dokter Pol. Nou, daar kwamen vandaag 500 mensen voor naar RTV Drenthe. De tv-dierenarts komt oorspronkelijk uit Wateren en woont al 45 jaar in de Verenigde Staten. En vandaag was hij weer even in Drenthe om zijn nieuwe boek te signeren. Nou, verslaggever Joris Barske is in het atrium van RTV Drenthe. Ja, Joris, is hij al bijna klaar? Nee, nog steeds niet. En hij is al heel lang geleden begonnen. Eerder dan gepland zelfs. En toch, ja, het is al ruim voorbij 5 uur. En om 5 uur zou hij stoppen. Maar er staan nog een hele hoop mensen hier in het atrium. Nog tot de voordeur. Ja, sommigen zwaaien zelfs. En die moeten allemaal nog aan de beurt. Dus ik hoop dat dat gaat lukken. Maar het begon dus allemaal al eerder op de dag. De eerste mensen stonden ruim voor aanvang al voor de deur te trappelen van ongeduld. Eerder dan gepland begint dokter Pol met signeren. Wat een glimlach op die snoet. Ja. Ik wil altijd ook gewoon een handtekening, een foto van hem. En dat lijkt me gewoon echt heel erg leuk. Het is dokter Pol, bedoel. Ja, die komt hier. Dat is leuk. Ja. Ik heb snoepjes bij me voor in de auto als hij ergens heen moet. En hij moet natuurlijk vaak onderweg. En echt Nederlands, hè? Ja. En wat staat erop? Topper, jij bent een topper. Vind je dokter Pol een topper? Ja. De aanstichter van deze dokter Pol fanvloedgolf is boekhandel Iwema uit Assen. De enorme belangstelling overviel de eigenaar. Nou, hiervoor was ik wel een beetje gespannen hoor, of alles goed geregeld was. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb de samenwerking gezocht met RTV Drenthe en dat gaat perfect. Ze hebben het gewoon geweldig geregeld. Dus ik sta nu redelijk relaxed, blij te zijn met al die mensen die Dr. Pol kunnen zien. U gaat nog even een boek kopen? Ja, dat is de bedoeling. Ja? Ja. Want u bent fan van de dokter? Alsjeblieft, ja. Ja. En wat maakt hem zo leuk? Spontaniteit. En hij doorziet direct, als hij eraan komt, met een beest. Hé, wat is er aan de hand? Hij redt ze altijd. Elke telefoon die neemt hij op. En hij heeft gewoon een heel goed team. Hartstikke leuke man. En zo ook dat hij toch hier de tijd voor neemt voor zoveel mensen met zoveel aanmeldingen. Dus hartstikke leuk. Ja, je hebt hem binnen, de handtekening. Je kan weer naar huis. Ik ga naar huis. Ja, dankjewel. Ja, die is tevreden, zegt Joris. Het is enorm druk. Komt iedereen wel aan de beurt vandaag? Ja, ik denk het wel. En dat komt niet alleen doordat we er langer doorgaan, maar ook doordat dokter Pol en de hele familie zo enthousiast is om er maar mee door te blijven gaan. En ja, jij hebt ook een dier meegenomen. Ja, dat klopt. Mijn puppy Yuri. Want die is ook fan? Ja, zeker. Ik heb hem 2 dagen geleden opgehaald bij zijn moeder weg. En nou ja, de tv vindt hij interessant en dokter Pol dan natuurlijk ook. Ja, of is het ook stiekem een beetje om het hart van dokter Pol te winnen? Nee, want hij heeft een hart voor dieren, dus dat zit wel goed. Ja, maar deze is wel extra schattig, hè? Toch, dokter Pol? Ja, maar puppies, dat is het ergste. Dus puppies zijn ontiegelijk prettig, leuk. En iedereen wil een puppy hebben. En dat is de pest, want dan worden ze groot. En dan, oh, dan is iets mooi. Maar zo heeft God al de dieren gemaakt. Alle jonge dieren zijn fantastisch. Ja, maar nu ben ik er gedurende deze dag achtergekomen waarom u de Incredible Dr. Pol heet. Dat heeft niks te maken met uw liefde voor dieren, maar dat is het nimmer aflatende enthousiasme. Hoe houdt u het vol? Dat is heel gemakkelijk. Deze mensen staan net zo lang in de rij zoals ik hier zit. Dat maakt dus niks uit. We gaan gewoon doordoen. Ja? Is het niet af en toe vermoeiend, mevrouw Pol? Nee. Ja, soms is het wel vermoeiend, maar het is de moeite waard, hoor. Ja, hè? Dus ja. Dat kan ik me wel voorstellen. Zeker. En jullie komen natuurlijk vanaf de andere kant van de oceaan. Ja. Hoe is het om dan hier in Nederland te komen? Had je verwacht dat er zoveel enthousiasme was? Nee, dat er zoveel enthousiasme en dat deze show hier zo populair zou zijn. Dat ik wist wel dat het populair was, maar zo erg. Nou, daar ben ik zo blij om. Ja. Eerlijk waar, dit is fantastisch. En nou heb ik hier al even onder de balie gegluurd. Jullie krijgen ook nog her en der wat toegestopt, hè? Een heleboel dingen krijgen we en we zijn er heel blij mee. En ja, en dat gaat naar Amerika toe. Ja, dat wordt dik worden, hè? Ja. Dik worden, denk ik. Ja, dat lekkere spul van Nederland. Ja, nou, ik heb nog een boekje voor u. Ik zult wel kramp in de hand hebben. Nee. Graag allemaal even signeren, hè? Ik dacht dit voor mij was. Oh, sorry. En u kijkt natuurlijk steeds zeggen, dat hoofd aan wat er voorop staat, hè? Dat vermoeit niet? Nee. Oké. Nou, ik hoop dat de mensen daar achteraan, misschien kan de cameraman het zien, helemaal daar achteraan, dat die nog, misschien kunnen jullie even zwaaien daar, hallo. Ja, die komen ook nog wel aan de beurt. En als jullie nog geen genoeg hebben gekregen van onze eigen Drentse dokter Pol, morgen om 8:10 een speciale documentaire over dokter Pol op TV Drenthe. Ja, maar vooralsnog heeft hij het nog wel even druk. Dankjewel, Joris Barske.